Zaterdag 28 september is het Berkel Stedentoernooi gehouden. Deze keer georganiseerd door het Winterswijks Schaakgenootschap. RTV Slingeland maakte hier de volgende impressie. Zoals u ziet hebben we een onderwerp dat gaat over schaken. Het schaakbord staat hier op de tafel. We zijn namelijk aanwezig bij het Berkel Stedentoernooi. En dat is dit jaar georganiseerd door het Winterswijks Schaakgenootschap. En ik praat nu met voorzitter Marcel Krozenbrink. Marcel, wat houdt het Berkel Stedentoernooi in? Het Berkel Stedentoernooi is een teamtoernooi voor steden of plaatsen die aan de Berkel liggen. Ja, dan zou je zeggen, waarom hoort Winterswijk er wel bij, want daar is geen Berkel. Oorspronkelijk is het ook opgezet door Lochem. En toen deed onder andere aan van Nederlandse zijde Zutphen en Eibergen mee. Maar in de beginjaren waren het steeds Duitse teams die wonnen. En toen hebben ze ons een keer gevraagd, want ze dachten dat wij misschien meer kans zouden maken om de prijs een keer naar Nederland te halen. En zo zijn wij er eigenlijk bij gekomen. En sinds die eerste keer doen we steeds mee. En is er niet een of andere aftakking van de Berkel die ergens in de slingen uitkomt of zo? Ja, ook dat. Dus met een beetje puzzelen kun je wel zeggen dat wij in het stroomgebied van de Berkel liggen. Maar in de allereerste edities hebben wij niet meegedaan. Maar inmiddels liggen we ook aan de Berkel, zeg maar. Om even te beginnen, Marcel, we gaan even schaken. Ja, aan jou. Dat mag natuurlijk eigenlijk niet, hè? Maar ik doe toch die. Nou, we gaan zo wel even verder. Het Berkel Stedentoernooi, dat is vandaag. En wie doen er zo al mee? Zutphen doet mee, Lochem doet mee, Stadloon doet mee, Gesje doet mee en Koosveld. En daarnaast nog drie teams van onze eigen club. Hoeveelste keer is dit dat jullie hier aan meedoen? Dat wij er zelf aan meedoen, dat weet ik eigenlijk niet eens uit mijn hoofd. Maar ik denk zo de 15e keer of zo. Maar we doen voor de 3e keer de organisatie. Want ongeveer eens in de 6 à 7 jaar dan ben je aan de beurt, zeg maar. Maar het toernooi is eigenlijk al veel langer. Dus toen Winterswijk nog niet meedeed. Ja, daarvoor is het ook al een jaar of 4, 5 geweest volgens mij. Ja. Het is ooit een keer bij een jubileum van Lochem. Die zijn er toen mee begonnen. Maar daar waren wij niet bij. We zagen net dat de beker binnenkwam, dus die hebben we hier ook gauw eventjes neergezet. Daar staat ook op wie er allemaal gewonnen heeft, wanneer. En misschien kunnen we dat zo meteen eventjes ook in beeld brengen. Maar het is een mooie beker met Berkel erop. En ik zie hier al Winterswijk staan, geloof ik. Dus hoe is de kans vandaag? Nou, ik denk niet dat we vandaag gaan winnen, want wij, zoals ik al zei, we hebben drie teams. En we hebben de drie teams geprobeerd een beetje qua sterkte gelijkmatig in te delen, zodat het voor iedereen een leuke schaakdag wordt. Kijk, als je de 6 beste spelers bij elkaar had gezet, en dan hadden we denk ik wel gewonnen. Maar ik denk niet dat we vandaag gaan winnen. Ik denk dat we vandaag 3e, 4e en 6e gaan eindigen. Wie is de titelverdediger? De titelverdediger is Zutphen. Ze hebben net de beker binnengebracht. En ik denk dat Zutphen vandaag samen met Gesje de grootste kans hebben. Ik zag al een paar bekende mensen bij hun binnenlopen. Dus als die allemaal meedoen, dan verwacht ik dat het vandaag gaat tussen Gesje en Zutphen. Hoe is het nou zo georganiseerd? Ik bedoel, je hebt, ik geloof, 9 in totaal die meedoen. Dan moet je die teams indelen en wie tegen wie. En hoe gaat dat in zijn werk? Er zouden eerst inderdaad 9 teams meedoen. Zijn er uiteindelijk 8 geworden. En in principe speelt gewoon iedereen een keer tegen elkaar. Dus iedereen speelt 7 partijen tegen 7 tegenstanders. En het is een teamwedstrijd. Dus je speelt met een team van 6. Nou ja, als je in zo'n wedstrijd 3,5 punt haalt, zeg maar, dan heb je gewonnen. Ja, als je meer haalt ook. En uiteindelijk is gewoon degene die het vaakst gewonnen heeft, is winnaar. Ja, eigenlijk heel eenvoudig systeem. Er is ook nog iets met Euregio. Wat kun je daarover vertellen? Nou, de Euregio die vindt dit natuurlijk omdat het een grensoverschrijdend sportevenement is, vinden zij dat natuurlijk ook belangrijk in het kader van de verbroedering, zal ik maar even zeggen. En zij ondersteunen dit toernooi dan ook. En namens de Euregio-raad komt Ben Uffink, voormalig wethouder in Winterswijk, straks de eerste zet doen van het toernooi. De eerste zet ook doen?
Ja, dat weet hij nog niet, maar dat gaat hij dadelijk doen. Oké, we zullen het in de gaten houden. Marcel, zijn er verder nog dingen die ik nog niet gevraagd heb en die wel van belang zijn? Nou, voor ons is dit toernooi staat voorop om leuk te schaken. Kijk, we hebben natuurlijk competities op de club tegen andere clubs, de gewone competitie. En dit is een toernooi waar natuurlijk wil iedereen, als hij aan het spelen is, zijn partij winnen. Hè, want ja, dat is bij elk spel zo. Maar uiteindelijk gaat het ook om er een leuke schaakdag van te maken. En toch die mensen die je meestal maar één keer per jaar ziet, maar sommigen al wel een jaar of 10, 15, ja, dan kom je ze tegen. Want in de competitie komen wij deze teams nooit tegen. Dat is altijd toch wel weer herkenning. En tussen de middag is er ook altijd een gezamenlijke maaltijd. Dus in dat opzicht is het wel een bijzonder schaaktoernooi. Waar het natuurlijk gaat het om het schaken, maar het gaat ook om leuk met elkaar te schaken. Ja, want het duurt van 10 tot? Ja, we verwachten dat de prijsuitreiking om 16:30 is. Maar ik denk dat we dat wel ongeveer gaan halen. Marcel Kroosbrink, hartelijk dank voor deze toelichting. Maar we gaan nog eventjes schaken, hè? Nou, en ik heb natuurlijk ook hier wat staan, hè, want ik sla jou, dus ik krijg wit hier. Ja. En dat is? Volgens mij is het mat nu. Gefeliciteerd. Dankjewel. Goedemorgen, dames en heren. Goedemorgen, dames en heren. Ik zie nu zeer weinige dames, maar dennoch. Ik ben heel blij dat ik namens de regioraad jullie eventjes mag toespreken. Het is maar heel kort. Het gaat vooral om dat ik natuurlijk ook een klein beetje geld meebreng. En dat is natuurlijk belangrijk voor de ondersteuning van dit. Maar wij als regioraad en vertegenwoordiger van de Mozercommissie zijn ook erg blij altijd als er gewoon grensoverschrijdende samenwerking is. Aanstaande dinsdag hebben we ook weer zo'n seniorentreffen hier in Winterswijk met 300 oudere mensen. Maar helaas is het ook vaak wel zo, en dat zeg ik ook als oudere, dat het vaak ook inderdaad seniorentreffen zijn. En ik ben heel erg blij dat ik zie dat hier ook jeugd zich treft. Dus degene die zich nou aangesproken voelt als jeugd, dan bij deze. ja, bitteschön. Ik heb gezien dat het vanaf 1982 al georganiseerd wordt. Dat is inderdaad de 31ste keer. Marcel, ik heb me wel goed voorbereid. Het is al voor de vierde keer in Winterswijk. Nee, Marcel, ik had gewoon jouw aanvraag aan de Euregio goed even nagelezen. En toen zag ik dat het in Lochem in 1982 is gestart als het Berkelstedentoernooi. En dit wordt gehouden in de steden in de grensstreek, beide kanten van de Berkel. En het doet de regioraad heel erg genoegen om jullie, en dan ga ik hem maar aan Marcel doen, nou ook de cheque te overhandigen. Dat hebben we heel netjes voorbereid. Kijk, doen we dat ook nog voor de televisie. €280. En bij deze Marcel is dat aan jou overhandigd en het... Het is natuurlijk nog wel een symbolische cheque, maar ik hoop dat het geld inmiddels overgemaakt is. Ik neem aan dat de Euregio, ik heb gehoord dat die de zaak heel goed voorbereiden. Dus precies. Nee, wij doen dat erg goed. Ik wens u een hele prettige dag. Ik hoop dat u geniet van het schaaktoernooi en van uw individuele wedstrijden ook. En dat u een geweldige dag heeft en dat het toernooi nog minstens weer 30 jaar door mag gaan. En we zien u volgende financiële ondersteuningsaanvraag graag tegemoet. Dank u wel. Fijne dag allemaal. Oh ja, nou moet ik een waanzinnig moeilijke opdracht doen. Ik weet helemaal niks van schaken, maar ik weet dat ik met een pion moet beginnen, geloof ik. Dat is meestal verstandig. Dat moet niet, maar dat is meestal verstandig. Wijs vangt aan. De vierde pion. De vierde, en die zet ik... Twee naar voren. Zo. Nou. Succes!